Hield mijn hart even vast, want het ding ging alle kanten op, joh. Kalila, ooit paaldanseres willen worden? Nee. Jee, het ging je goed af, moet ik zeggen, hoor. En Delano, ben jij een beetje uit je dipje geraakt inmiddels? Ja, denk het wel. Kan niet anders ook. Voelde goed, dus ik heb genoten. Kijk of de jury ook zo heeft genoten. Dan. Yeah, guys, in sports, a lot of times they say that you can't play not to lose. You have to always play to win, right? You guys are playing to win. And that's what I like to see right now. Because when I'm watching that video at the beginning of that, I'm looking at you, Delano, and I'm saying, he's scared. He's scared, so he's going to come out. He's not going to give his best performance. He's going to take it, play it carefully the whole way through, and that wouldn't work. But you didn't let whatever happened in the last couple days since those rehearsals has made a huge difference because you were a totally different dancer on that stage than we saw taking part in that video right there. And I really want to say, Kalila, wow, you just came out and went after that. Yeah, you were sexy, you danced well, and I think coming into this, you were already a great dancer, but just in the last few weeks, you are getting better and better and better on that stage every single week. So good for you. Jevgenia, jij ooit in een paal gehangen? Ja, dat wil jij natuurlijk persoonlijk weten. Ja, natuurlijk. Hebben we het zo over. Ja, ga verder. Zullen we over dansen hebben? Even over burlesque hebben. Ik bedoel, ik ben helemaal eens met Dan. Ik dacht, nou, die twee komen nooit uit. Het gaat nooit, nooit lukken. Delano, echt ongelooflijk. Ik dacht, die jongen gaat echt in de zandbak spelen. En wat doe je hier? Het is gewoon een perfecte, perfecte burlesque dans. Maar Kalila, je weet het, elke week zeg ik... Ja, je bent sexy, jij bent een wamp, jij bent van alles. Maar nu wil ik weten, in welke club gaan jullie optreden? Want ik koop de tickets voor al die jongens die hier aan de tafel zitten. Mag ik ook mee dan? Jij gaat met mij mee. Oké, dan. Topavond dit. Ish, jongen. Ja, ze hebben het allemaal een beetje al gezegd. Ik vond het ook een goede performance. De energie was er, wat heel belangrijk is. De kwaliteit van jullie beweging, die was er ook, wat ook heel belangrijk is. En dan meestal als je op podium werkt met een bepaalde prop, in dit geval palen, meestal als dansers die gebruiken, dan is het nog moeilijker om die beweging natuurlijk te laten overkomen. En dit is voor mij ook gelukt, dus het was een goede performance. Geslaagd. Top. Mooi commentaar.